nou hier moet doen. Maar toen kwam een van de buurvrouwen aan en die buurvrouwen van die mensen wat bij die pad staan, wat zoals die speedbam is, daar staan ons altijd zulke traffic koppen wat die kindertjes moest laten gaan. So, die vrouw heeft zo met die vrouw gezegd en hij vrouw zo met een man gestopt. En die man is toen gekomen en die man heeft nou voor me die kar zo nog achteraan en ik is er voor en dan was ik nog achteraan op mijn kop. Maar ik is nog onder die indruk nog, ik kan leven nog niet. Je kan in je hospitaal moesten nog worden. Dus nou daar zo komen, dan gaan nog eens een rijstoel uit en die man zei nee, ik kan niet een rijstoel brengen, je moet een bed brengen, een bed uitbrengen. En dan komen haast en dan komt bang je bed uit. En dan stoot er voor hem zulke blauwgordijnen stoot er voorbij. En later, want er was nog een soort 2 minuten of 3 minuten en toen kwam de dokter voorbij. De dokter vroeg mij net wat gebeurt het eerst en zo. En de dokter zei voor mij, mami, ons kan het niet voor hem doen. Maar ik is nog onder de dokter gaan voor mij zeggen, hij is misschien verlamd of hij heeft misschien iets achtergehouden. Hij heeft misschien iets achtergehouden. En de andere kijkt van elkaar. En hij heeft mij en zei voor mij, hij is niet meer daar. Hij is niet meer daar. Ik verlang mijn kind, mevrouw, ik verlang mijn ziel bij je. Toen mensen het aan mij gaan doen, dat die wat ze niet meer houden, wat ze nog voor mij zei. Ze hebben elkaar gesteekt. Op elkaar gesteekt. En ze heeft die mevrouw zo dik aan gekeken, weet ze niet. Ga maar over wat ze gedaan heeft.